Bueno, feliz noche, mi hermana. Matur, mi hermana presente. Goedenavond, al mijn broeders en zusters die vanavond aanwezig zijn. Yes, we nos continua eigenlijk ding studio, maar nos dingen hier noche. En vanavond gaan we door met de studie zoals we gisteren ook hebben gedaan. Yes, nos mira op pantalla, hier nos deal ku e orde establecida Eden pa e hogar. A cambio, we, se te pregunta. En op de scherm zien we de titel van het programma. Het gebod dat in Eden is vastgesteld voor het huishouden. Is dat veranderd vandaag? Yes. Dat is dan de vraag die we behandelen. Yes, en toen het is gewisse restaurando back e altar familiar. En het vervolg is, we gaan het altaar, of het gezinsaltaar weer herstellen. Oké, me quero dizer is parte cortico também para mim com 30 dingen thema. Voordat we het thema gaan behandelen, wil ik eerst een stukje lezen. Sim, dus ayer die mensen ze traat een thema, estava een tiki onduidelijk, certo kosten. Het thema van gisteren was misschien een beetje onduidelijk in bepaalde punten. Sim, valor dat trata é assunto die rol die in de moe, se não potrà dingen over zie of no. Wat betreft de rol van de vrouw als ze kunnen werken in de obra di. Ja, obra de Deus. Oh, of ze kunnen werken voor God, ja of nee. Juist. Pero logicamente el tema nos en nota ding of meu avisassing que nos of miro maar geen is erbij tratelen de een studio aparte voor je seminario. Die vraag gaat broeder Argenis in een andere seminar wat dieper op in en verder bestuderen met ons. Dus no de seminario aqui, pero ele vai explicar, ampliar de een otro studio. Oh, dus het niet in deze studie, maar in een andere studie die we gaan behandelen. Juist, het is beter zijn. Dus, se tem pergunta nan inquietud nan, die ku tinha seminario, e tema, eu revoso por as vosso pergunta nan riba esse. Dus als er vragen zijn of onduidelijkheden, het moment dat wij dan deze thema gaan behandelen, of wanneer broeder Argenis deze thema gaat behandelen, kunnen we dat aan hem stellen. Juist. Oké, pero nós estamos back na seminário que nós estamos bezig mee. Aqui dan. Maar we gaan nu terug naar het thema waar wij nu mee bezig zijn. Oké. Wanneer se mira op pantalla de visa, si nós como indivíduo of como esposo y esposa falla de así e obra designada door Dios. Dus zoals we zien op het scherm, als wij als individu, of echtgenoot of als echtgenote fout gaan in het werk van God te doen die voor ons bestemd is. Juist. Esa que por hiba hace que nos lo no por para finalmente de presencia de Dios. Dit kan leiden dat we uiteindelijk niet in de aanwezigheid van God kunnen staan. Oké, primero nos continuamos, vamos bij een palabra oración. Maar voordat we verder gaan, laten we een gebed uitspreken. Oké, Teresa. Dada de amor, ave noche, Señor, nuestro bimbo delante de Dios. Liefdevolle Heer, wij komen op dit moment voor uw aangezicht. Señor, para por tu mag over completo ave noche, Dios. Heere God, dat u vanavond compleet mag overnemen over God. Así, Señor, mientras que nos está bij party het thema ave noche. Zodat als we in het thema van vanavond gaan bestuderen. Ja, se porta duidelijk también, Señor, para cada uno de nos. Dat deze thema vanavond duidelijk mag zijn voor een ieder van ons. Yes. Que o Espírito Santo promove usame como instrumento nos te pide in nome de Jesus. Amen. Dat uw Heilige Geest ons mag leiden, dat vragen wij in Jezus' naam. Amen. Amen. Oké. Amen. Juist. Dus per se ave noche het tema aqui é sumamente importante. Het thema van vanavond is ontzettend belangrijk.
Ok, nós agora é rei Ezequias, ora que ele promete que ele wordt visitado de Babilônico, não? We herinneren de koning Hezekias toen hij bezocht werd door de koningen van Egypte. Babilônia. Babylonië, sorry. Yes. Deus avisa Ezequias para pôr sua casa na ordem. God heeft tegen koning Hezekias gezegd om zijn huis in orde te stellen. Yes. Op orde te stellen. Yes. E mesmo coisa que mensagem de Elias também te bota para restaurar a casa na bek. En de boodschap van Elias is ook zet je huis in orde, stel het Yes. in orde. Jesus também nos estuda na cruz também a pôr sua casa na ordem, promete que ele será zoado. En Jezus, voordat hij aan het kruis is gestorven, heeft hij ook zijn huis op orde gesteld. Yes. Dus promete que graça terminar. Dus voordat de genade tijd voorbij gaat of afgelopen is, Deus te requerir para casa não worden poner na ordem. wilt God dat alle huizen op orde worden gesteld. Ja, zie op pantalla nós mira Malaquias 4, versículo 5, 2 Reina 20, versículo 1 y Juan 19, 26 y 27. Op de scherm zien we de versen Malachi 4 vers 5, 2 Koningen 20 vers 1 en Johannes 19 versen 26 en 27. Yes, dus nós mira tu essa aqui não caminha e cas, Bijbel diz que e cas me se worden poner na orde. Dit zijn allemaal teksten die ons laten zien dat wij onze huis op orde moeten zetten of stellen. Prometo e venida e gran dia do Senhor. Voor de terugkomst, de grote dag van Jezus. Yes, eu tenho conexão com a mensagem de Elias e o santuário. En om de boodschap van Elias en het heiligdom aan elkaar te linken. Yes, nós estamos mirando que Elias estava para restaurar back o altar de Deus. Zien we dat Elias het altaar van God wilde herstellen. Yes, we zullen nos agora com a adoração de Deus, falso Deus Baal, ok? Want we weten dat er valse goden aanbeden werden. Dus gente alubida é Deus verdadeiro. Dus mensen zijn de ware God vergeten. Yes, dus precisamos saber reforma e reavivamento back in het pueblo. Dus er moest een hervorming en een herleving terugkomen in het volk. Yes, e assim é poniendo back e Deus verdadeiro in het hogar, in het pueblo. En zodoende om de aanwezigheid van de ware God weer in hun midden te hebben. Yes, als dus, huis en als volk. Yes. Dus de otra palavra, tanto in vida como individuo of como pareja. Dus met andere woorden, zowel als in het leven van een individu of als een stel, een koppel. Yes. Restauração, mas se toma lugar, reforma e reavivamento. Er moet herstel plaatsvinden. Er moet een nieuw leven gebracht worden. Perdão e reconciliação, mas se toma lugar. Vergeving moet ook plaatsvinden. Yes. En herstelling. Através do santuário. Door middel van het heiligdom. Pastor Dingon, é promekos que nós topa mané nos drenta troveta e altar de sacrifício. Want het eerste wat we tegenkomen als we binnenkomen is het offersaltaar. Ja, isso é só tekst die op pantalla aqui não. We gaan kijken naar de tekst Lucas 1 vers 17. Het bisa eta esunculo bai dilante de Je. Den espírito e poder de Elias para restaurar coração de etapa na Iuna. Het bisa aqui não. Ja, para restaurar coração de etapa na Iuna e para desobedecido na atitude de justo não, para assim formar pueblo bom preparado para o Senhor. Alright. Dus nós mira ali op pantalla aqui não. Eigenlijk. Dus we zien hier op de scherm. Juist.
Com o mensaje de Elias tinco bini, diz promete venida do Senhor. Dat de boodschap van Elias moet komen vlak voor de komst van Jezus. Você de conta, e tinco forma pueblo bom preparar para Senhor. Want hij moet een volk goed voorbereiden voor de Heer. Pero promete por preparar e casa, e tinco preparar e pueblo, e iglesia. Dus voordat hij het volk of de kerk kan voorbereiden, E tinco preparar e casa não promete. moet hij eerst de huizen voorbereiden. Você deve bisa para restaurar o coração de etata na eunang. Daarom zegt hij om het Restaurar o coração de etata. ja, om de harten van de vaders naar hun kinderen toe te herstellen. Juist. Dus é sei tingo toma lugar promete. Dus Berat? dat moet als eerste plaatsvinden. Dus é altar familiar, é altar de casa, meste wordt restaurar back. Dus het altaar in het huis, het gezinsaltaar, moet als eerst hersteld worden. Correto. Dus de outra palavra é família tingo vai back na e forma original que Deus estabeleceu e a forma. Daarom is het belangrijk dat het gezin, sorry, Simon, voor repetir over. Sim, que mengo é família of ja, sim. É caso esse word of é messe vai back maneira Deus estabeleceu. Oh, ja, ja. Het gezin, of als gezin, moeten ze weer terug naar naar hoe het begonnen is. Dat God, zeg maar, degene is die aanbeden wordt. Juist, dus de In outra het gezin. Juist, dus de outra palavra mestre restaurar back é ordem sacerdotal dinge cas. Recording in progress. Mestre é ordem Ja. sacerdotal, mestre word restaurar back de forma correcto. Dus het orde van de priester moet op de juiste manier hersteld worden. Juist, oké. Esposa mestre toma su rol back dinge matrimonio. Of como individuo. De echtgenote moet haar plaats weer nemen in het gezin. Juist, e ayuna mesmo cos. En de kinderen ook hetzelfde. Dus een restauração mestre toma lugar para sine perdão e reconciliação bini. Daarom moet dit allemaal eerst plaatsvinden, zodat er weer herstel, vergeving en herstel plaats kan vinden. Ja, so nossa mira que é hogar tá tipo de santuário nossa estudia hier. Dus zoals we gisteren hebben gezien, is het huis een soort van heiligdom. Juist. Zoals we dat gisteren hebben bestudeerd. Correcto. Ok. Dus het is sigue visa no lá, nós vamos pantalla de visa, muito bem quietur. Versículo 32 de Reina 18. We gaan even 1 Koningen hoofdstuk 18 vers 31 even lezen. 32. 1 Koningen 18 vers 31. 32. Isso vai na 32. E de visa Antoco e 32. Juist. Antoco e pedra nang elatra altar na nombre di Senhor. Hij bouwde met die stenen een altaar in de naam van de Heer. Juist. Oké. Anto de visa na 35. En in vers 35. E água estava a correr tu rondi altar e ela llena e roi também com água. Juist. Ja. Oké, dus nós temos aí e altar Elias a construir bem agora, bom. Elias heeft de altaar opnieuw opgebouwd. Juist, maar het pueblo estava a servir Deus não falso. Want deze volk aanbad valse goden. Oké, laten we nog versículo 37, wat de bisa. En we gaan verder in 1 Koningen 18 vers 37. Wat zegt het daar? Elias de bisa, contestame, o Senhor, contestame para el pueblo aqui saco ta abo, o Senhor ta Deus. En dus ik bisa,
Wat heb je gezegd? Sí, sigue. Y kuta abo te sum, no, kuta abo ahasi nan corazón volve a trove. Juist. Ok, então, este bisa na 39 y ora hinter e pueblo Vers miresaki. 39. Nanga tira, nan curpa bogo, nan cara tena suela y na avisa, Señor, eta Dios, Señor, eta Dios. ¿Se mire? De otra palabra, Dus met andere woorden, Elias restaura back el altar para adoración de Dios verdadero. Elia, zoals we kunnen zien, Elia heeft het altaar weer hersteld, zodat de ware God aanbeden kan worden. Ja, es sombra quanto cas ave no está adorando el Dios verdadero manemesita. Ja, want hoeveel huizen of hoeveel gezinnen aanbidden de God die op de manier waarop hij aanbeden moet worden vandaag. Ja, es sombra di con e que forma un pueblo bom preparado para Señor. Want een volk moet goed voorbereid worden voor de komst van de Heer. Pero si Señor no está centro de el hogar y el hogar no está manera Dios que peta en no po bien. En als God niet centraal staat in dat gezin, dan kan God eigenlijk niet komen. Ok, vamos a cabo. Het bisa, Kiko te promete paso con Nehemías se toma para por atrás una reforma y un reavivamiento del pueblo de Dios. ¿Cuál paso es? Welke stappen heeft Nehemia genomen om eerst een herleving of hervorming en een herleving in het volk van God kon terugbrengen? Juist. Agora se bewak. Com e casa de Deus me se agora poner na orde. Me essa diz na ordem. Me diz er een parte zo. Nu gaan we even kijken naar hoe het huis van God op orde gesteld moet worden. En we gaan even een tekst lezen. Nehemias 3. Nehemias hoofdstuk 13. Versículo 10. Vers 10. Er bisa também me descobri que a porção de levita não aguardunana não. Assim que levita não e canta donan que estava dando esse serviço a salibai, cava passo mês conuco. Assim me repreender e oficial não e avisa para Kiko e casa de Deus te queda abandonar. Se mirele? Dus a casa de Deus para Kiko e te queda abandonar. Waarom blijft het huis van God verlaten? Mire, dus het trabalho que tinha que lugar tem a casa. Nem a casa que é a casa de Deus. Dus het werk dat gedaan moet worden, in dit geval het huis van God, Nem a santuário. in het heiligdom, Não está tomando lugar maneira me se tá. het gebeurt niet zoals het hoort. Pessoal, mas é sungo me se tá parar aqui para se trabalho. Of é sungo que tinha assim é trabalho allá. Nenhum de dois não está sendo de trabalho maneira me se tá. Want geen één persoon staat in de plek waar ze moeten staan om het werk te doen dat ze moeten doen. Juist, je zit te conta logicamente para indivíduo não awe. En dat geldt voor elke individu. Juist, pessoal, je zit de nos relação para com Deus. Want dat is in onze relatie naar God toe. E também logicamente entre esposo e esposa. En ook logisch gezien tussen man en vrouw. Você te visa que não elevita não abandonar een posição. Dus het zegt hier, de Levieten hebben hun positie verlaten. Dus serviço não prossegue, pessoa não abandona een posição. Dus de dienst kan niet vervolgen, want ze hebben hun positie verlaten. E canta não abandonar een posição, não tem encandamento. Dus de zangers hebben hun positie verlaten, dus er is geen zang. Casa de Deus aqui de abandonar. Het huis van God is verlaten. Na stop die doen a diezmo. Ze zijn gestopt met het betalen van hun tienden. E pueblo a stop die doen een ofrenda e diezmo net de bisigina. Dus aan de contributie. En het volk is, die is gestopt met hun tienden en hun offers te geven. Zo, het zegt het hier nog een keer. Juist, dus a ideia de Nehemia está para trazer reformação back in het pueblo. En het idee van Nehemia is om een
hervorming terug te brengen in het volk. Oké, onde era sonan kunang e servicio a para en den abandonar een position. Eén reden waarom de mensen hun positie hebben verlaten is Was sombra e una di selta da casa como venen di Asdod, Ammon e Moab, que men di jugo desigual. was omdat de mannen trouwden met vrouwen van het volk van Asdod of van Ammon of van Moab, wat eigenlijk tegen Gods wil is. Ja, Ze mengden met mensen die niet van hetzelfde geloof zijn. Correcto, wat mira in versículo 27 también. En dat Oké. zien we ook in vers 27 van Pero Nehemia 13. juist. Dus ela trouxe reformação. Esta visa nós aqui não, in capítulo 3. Dus in hoofdstuk 13 zien we dat Nehemia een hervorming heeft gebracht. E a o que ela hace, En versículo nu, 9. wat doet hij? Dat Ik- lezen we in vers 9 van Nehemia hoofdstuk Juist. 13. E minha mira, ela visa e ora e minha duna ordo e nanga limpe e camber nang. E minha bolbe heb een- pone nang ayanang e articulon di uso di casa de Dios. Junto que Ja, voor Oké, daar zijn we. zie. Het zegt, voorts gaf ik bevel en zij reinigden de kamers en ik bracht daar weder in de vaten van Gods huis. Juist. En toen is het junto com a ofrenda aan die maíz na essência. Met het spijsoffer en wierook. Assim na minha repreende e oficial lang e avisa. Pa kiko e casa de Deus ta queda abandonar e ora e minha reuni nang junto e a manda nang back nang post. Juist. Que men, de outra palavra, a aqui Dus, Neemias a met manda andere tu rende woorden? back nang lugar. Hier zien we dat Nehemia iedereen naar hun plek heeft teruggestuurd, naar hun Juist. positie. Correcto, dus awe tambe dinge kas nang esposo e esposa me se back na een position. En dat moet vandaag dus ook plaatsvinden in onze gezinnen. De man en de vrouw moeten hun positie weer terugnemen. Juist, e hamber ku su position go Dios a asignana je. De man met de positie die God hem heeft gegeven, Asumiendo a responsabilidad como cabeça de casa. het werknemende als zijnde het hoofd des huizes, E a mulher, mesmo coisa tambe, en de vrouw ook precies hetzelfde, sem trapar riba outra su individualidade, zonder te trappen op elkaars individualiteit, of mescla e rol nang ding outro caminho Dios não pone de forma aí. of de rollen door elkaar te halen op een manier dat God eigenlijk niet heeft gesteld. Dus patrese restauração e duna vida back. Dus om een hervorming of herstel te brengen en opnieuw leven te geven, Juist, patrese vida back te visavo entre esposo e esposa e também e indivíduo para com Deus. tussen man en vrouw en ook de individu naar God toe. É necessário para so pronto Jesus te stop de interceder em santuário para nós. Het is hard nodig, want Jezus zal niet voor altijd of snel zal zijn werk als Sim, Ja, é sabe te lá, stop de Bárbara? interceder, stop de die palavra interceder. abogar para nós. Oh? Voorkomen. Ja, Jezus Bemiddelen. kan zijn Bemiddelen. werk niet Bemiddelen. Ja, dankjewel. Correto. Sim, pronto e te stop. Dus aí, é que pone mais liego que possível e casnang na orde. Ja, dus daarom wil hij zo snel mogelijk alle huizen op orde stellen. Juist, we zo agora. Bom, e mensagem de Elias te ajuda a preparar e caminho para o Senhor. Mensagem de Elias. Want denk eraan, het boodschap van Elia bereidt het weg voor Christus voor. Juist. Então, het começar na casnang. En het begint bij het huis. Paso foi nang e grito duro me se sale die terceiro angel. Want vanuit daar moet de luide boodschap luiden
van de derde engel. Juist. Então Jesus ora e por será e tempo de graça e por regressar back bem busca sangue de DJ. En dan zal de genadetijd afgerond kunnen worden door Jezus, zodat hij terug kan komen. Correto. Vamos ver dus die conta importante para pôr e casa na orde. Zie je dan nu waarom het belangrijk is dat de huizen op orde gesteld worden? Oké, dus we staan bij back naar principe raad. We gaan even terug naar het begin. We zo oran zoak e hogar segundo o desenho de Deus. Als we kijken naar het huis als God het heeft voorbestemd, Matrimônio, Bíblia diz nos escutar de Deus. Deus estabelece matrimônio. het huwelijk is door God vastgesteld. Esta que me vamos dizer assim que entre o homem e a mulher, Tussen de man en de vrouw, pero também entre nós, para com Deus, nosso matrimônio Maar- com Cristo. maar ook tussen ons en God, onze huwelijk met Jezus Esta Christus. santo, a relação é santo, Deze relatie is heilig, pero tem uma forma que funciona. maar het functioneert volgens een bepaalde vorm. Deus botou o homem aí na número 1, mas não se mire para cultivar e cuidar. God heeft de man gesteld om de grond te bewerken en te verzorgen. Juist. Então a mulher como um ajudador que está paz com ele. Até para aí número 2. En de vrouw als een helper die bij hem past. Juist. Nós seguimos aqui. Dus agora We gaan verder kijken. hora que picar dentro tem mesmo coisa que é, pero não me la vira mais pisado. Toen de zonde kwam, is het hetzelfde gebleven. Het is alleen wat zwaarder geworden. Gênesis 3:9, Gênesis 3:6. Genesis 3:19, Genesis 3:16. Juist. Que me trabalho a vira duro. Raiamente Dus eu het- também vira duro. Dus het werk is zwaarder geworden en het baren van een kind is ook zwaarder geworden. Ok, pero nós vai beca o é desenho de Deus. Maar we gaan terug naar hoe God het heeft geschapen. Ok, pues awo, lá ons pone o even aan je, de verdad? Lá en you. Laten we zo stellen, Eva heeft een kind gekregen. Dus maar pone kas, maar mira maar pinte kas en doko, lá ons je mele even kusu you. Idena. Zoals je ziet heb ik een huis getekend en laten we zeggen dat is Eva en haar kind. Juist. Então aqui namo de mira Adam tata cultivar, te cuida, provendo para su casa. En daar op nummer 1 zie je dat Adam in het veld is. Hij is de grond aan het bewerken en het verzorgen om voor zijn gezin te zorgen. Juist. Dus nós estamos mirando e desenho, de verdad? Dus we zien Gods plan. Gods Juist. Que men Deus wordt restaurando e hogar pone back mané meseta. God is nu bezig om dat huis dus het huis te herstellen, om het weer terug te brengen naar hoe het hoort te zijn. Juist, dus het diablo presenteer confusão ding e hogar, ele volte con an de outro, progoto Want de cos. duivel heeft hij heeft alles verdraaid in de huishouden. Juist, dus Juan 10:10 we sabe el ladrão, que o diablo vem para horta, mata e destruir. Want zoals we zien in Johannes 10:10, de duivel is gekomen om te stelen, om te doden en Ja. om te Destruir. vernietigen. Juist, correct. Dus hoor, la volte cas arriba bro. Dus hij heeft het huis helemaal ondersteboven gedraaid. Pero sei no te quita que e rol lang a queda e mesmo cos. Maar dat neemt niet weg dat de rollen hetzelfde zijn gebleven. Dus é Deus que restaura back turcos buta na pareu. Daarom wil God alles weer herstellen en op de plek zetten waar ze horen te zijn. Ok, dus ele chama homem e ora é priest, é sacerdote de casa. Dan moet de man weer als priester van het huis zijn. Ele chama é sunguta ma eta tiene e casa junto, husband. De man die houdt het gezin bij elkaar. E esposa e mama, die sabe in child guidance. En de vrouw of moeder, dat zegt, kan je lezen in Child Guidance. Deve ser nome se sacrificar na força e laga na poder na queda drumi. Ja, dat in de Steven. No?
E de visa, No tienes sí. ¿a vos sí? Sí. Ok. Esposa e mama não me ter sacrificando força e la ganan poder nan queda dormir. De vrouw en moeder moet niet hun krachten opofferen door Door la ganan poder nan queda dormir. Hun krachten zeg maar te laten slapen. Estens completamente riba na esposo. En door alleen te steunen op hun man. Su individualidade não por funcionar com um DJ. Por exemplo, man. En não por man com um DJ. De individualiteit van de vrouw kan niet mengen met die van haar man. En meester sinti que eta mes cos com seu esposo. Ze moet voelen. Ze moet, alsjeblieft? En meester sinti que mes cos com seu esposo tá na sua banda. Ze moet voelen dat net zoals haar man aan haar zijde is. Juist, eta fiel na su puesto de deber e na su trabalho de educação de su yunan. Así es, en antique más cortico. Eta fiel na su puesto de deber. Ze is dan trouw aan haar positie die ze moet uitvoeren. Juist. E na su trabalho de educação de su yunan. En aan het werk van het opvoeden van haar kinderen. Ta dentro aspecto mais alto e enoblecedor que qualquer puesto. ¿No puede ser? Sí, la ya sabes, te tiene un sonido hope extraño. Sí, ma mute, mira un par de mic abre aqui. Sí. Ok. Sí, você vai mirar arriba a pantalla? Ou foi para aqui? Mira, tá mire, bom, você me depois vai escutar aqui, Steven avisa já me pô. Ja, is nou een name, dat wil ik repeteren. Dus de tour aspecto més alto. In alle aspecten net zo hoog. Y ennoblecedor con cualquier puesto de deber. Dus, ja. Aquí está la palabra ennoblecedor, no conoce ese. Ja, is, ja, papilmente, tu en español, tiki. Pero ok. Kada? Não entende. Maar we zeggen gewoon no beleid. No beleid, ok. Com qualquer puesto de deber que é por ordem chamado para ocupar. Dus elke positie met verantwoordelijkheid waarvoor ze geroepen wordt. Hasta se trata de magistrado principal de een nación. Zelfs als het om een principiële leider moet zijn van een volk. Juist. Que Mandy não se sentia que está inferior naar zijn esposo. Dus ze moet zich niet voelen dat ze minder waard is dan haar man. Juist. Nós acabamos de estudar que Deus se quer de banda, voor die reptje de Adam. We hebben gisteren gestudeerd dat zij uit het rib, dus aan de zijkant, is gehaald van Adam. Dus van haar man. Juist. Numa Adam su corpo estava um pouco mais alto que Eva, que Mandy é de cabeça. Adam is iets groter dan Eva, dus hij is het hoofd. Juist. En dat zie je bezig in ding paragraaf 4, dat is rei riva su trono. De koning op zijn troon. Não tem obra mais alto que es dia, mama. Mira um coi. Heeft geen grotere taak dan de moeder. Ja, is que rei riva su trono. E mama tem tarefa muito mais especial que rei. Dus de vrouw of de moeder heeft een veel belangrijkere taak dan een koning. Het is ook mama ta reina de su casa. Mira que bonito, hè? De moeder is de koningin van haar huis. Het tiene su poder para moldear het karakter de su yunan. Mira? Ze heeft in haar macht om de karakter van haar kinderen te vormen. Ja, is pananta apto para a vida superior e imortal. Pananta apto pa? Vida superior, hogere, ja. Dus ja, dat ze, nee. Mi no atiende blase pira pesere.
pananta apto pa ebide superior y inmortal. Oh, zodat ze voorbereid kunnen zijn voor het hogere en immortaal, Ja. onsterfelijke leven voorbereid Juist. zijn. Un ángel no por pide un misión superior. ¿Cree? Een engel kan niet een hogere positie hebben of vragen. Dat in de Juist. Biblia. To sombra ora etasi e obra aqui este mama. Want als de moeder dit werk doet, Het is zou etasi un serviço pa Dios. doet ze een dienst voor God. Het is la que realiza e carácter alto di su tarea. Laat haar de hoge positie van haar taak inzien. Y ese lo inspiré courage. En dit zal haar bemoedigen en, Sí, courage. Dus, courage. oh en nee, inspira. Dit zal haar inspireren en bemoedigen. Juist, la que realiza el valor de su obra y pone tur e armadura de Dios. Laat ze haar werk inzien en alle armadura de Dios. Ja. Sí. Oké. Dan tema de waken. Wapenen. Wapenuitrusting. Dank u wel, zuster. Laat haar taak goed beseffen en inzien en alle wapenrusting van Christus aantrekken. Ja, is wij por resistir a tentação de cumprir com a norma nan di mundo. Om het, sorry hoor, Ja. om te kunnen weerstaan alle tentation. Ja. Temptation. Inval. Nou, Holandés. Inval. Verleiding of verzoeking. Verleiding, om alle verleidingen te kunnen weerstaan van de wereld. Ja, su obra ta pa tempo y pa eternidad. Maar miren boy. Dus haar werk is voor de eeuwigheid. Ja, es que men bij hermano vai bisabo e mama ta e reina de su casa. Zuster White zegt, een moeder is de koningin van haar huis. Wa e trabalho de mais special tema temen moeite. Believe it or not. Het meest speciale werk heeft een vrouw, een moeder. Juist, want nós não realizamos e mama die onder wak nós bij waken ook. En we realiseren het niet, maar de moeder, dat gaan we nu even bekijken. Juist, we zijn orgo Jesus, nós agora Jesus Nancy, Maria mesra cuida, pa Jesus cultura aqui. Weten we nog dat Jezus was geboren en Maria moest voor hem zorgen en Juist, então dentro desse ano de toda a gente 70.1, te visava que sua mama estava su promê maestra humano. Wij kunnen dan in Desire of Ages, pagina 70, paragraaf 1 lezen dat zijn moeder, dus de moeder van Jezus, Maria, was zijn eerste menselijke lerares. Juist, correto. Então, que me ani escolhe profeta na Jesus não vai. Dus Jezus is niet eens naar de scholen van de profeten gegaan. Es Noah aan bij zien. No. Dat zeker zo Hij is mama niet naar de Noah gegaan. Hij is niet naar de synagoge gegaan. Hij heeft geleerd bij zijn moeder. Que men chelo a confia Maria com Cristo Jesus para educar. Como De hemel heeft Jezus Christus toevertrouwd aan Maria om hem op te voeden. No estava de trabalho mais alto que esse. Er is geen hogere dienst dan dit. Dus het bisabo é mesmo palavra que ela bisa Moisés para Israel, dus Jesus. Dezelfde woorden die hij heeft verteld aan Israël. Agora a ser sinhá na pia de sua mama. Mire? Nu heeft hij dat geleerd aan de voeten van zijn moeder. Ja, este pessoas que bisa de con Deus que restaurar e con que back promete que vim.
En dan vragen we ons af, waarom wil Jezus dit allemaal herstellen voordat hij terugkomt? Zo actie en mama en je tata para back naar een post. Want als de moeder en de vader weer teruggaan naar hun positie, Iglesia lo tu miologa, dan is de kerk een betere plek. lo e preparando para eternidad. Hij zal dan mensen voorbereiden voor eeuwigheid. Y también e comunidad y e nación uiteindelijk. En ook Comunidad y Nación. Sí, comunidad Ook y nación. de buurt en het volk. Laten we ook más mover de escritura. So no está cara Juan, Jesús dat un primo. Laten we kijken naar een andere vrouw in de schriften. En we weten dat Jezus een neef had. Er is een engel voor de cielo bin para instruir Zacarias. Een engel uit de hemel is gekomen om Zacharias te instrueren. Y Elizabeth kon na meser entrenar y educar nang you. En Elisabeth om hoe ze hun kind moeten trainen en opvoeden. Pa assim traja den armonía con Dios den preparación de un mensajero para anunciar la venida de Cristo. Zodat ze... Siento como sorry. Oké, let me back. Oké, pa assim traja den armonía con Dios. Om in samenwerking met God. Juist, den preparación. In voorbereiding. De un mensajero para anunciar. In het voorbereiden dus van een boodschapper voor Jezus te werken. Ja, is het bisa kita nang Juan, no, het bisa como mayor nang mesra coopera fielmente con Dios. Als ouders moesten ze trouw samenwerken met God. Para formar un carácter den Juan con lo capacité. Om een karakter te vormen in Johannes om hem klaar te maken. Para hunga e parte que Dios asigne como traductor competente. Om het rol te verbrengen om het rol die hij gekregen heeft van God. Como traductor competente. Competitor worker. Dus ja, als dienaar van God. Juist. Dus otra palabra, nanga viaja bij den desierto, bij den campo, para educar Juan inang. Dus met andere woorden, ze zijn in de natuur gaan wonen om Johannes dus op te voeden. Als de reforma pro salud wordt applicaat inang. Ook de gezondheidshervorming heeft hier plaatsgevonden. Dus wat we eigenlijk Zacharias en Elisabeth dan bieden dat we dat ding harmonie met Dios. Wat wil je zeggen in Lucas 1? Je kan zien dat het leven van Zacharias en Elisabeth in overeenstemming waren met wat God ze gevraagd had. Juist, nou gaat dat we de manier Dios kepa eta. Hun huishouden was zoals God wilde dat het zou zijn. Dus dan dat we de heden en dan dat we de thema Dios en waar de mandamenten aan Lucas te wijzen. Want het waren mensen die God vreesden en ook de geboden van God bewaarden. Oké, het is misschien nou bewaken we screen, maar disponibel je otro. Als je wil kijken naar het scherm, ik heb het onder elkaar gezet. Het is esposo, het is sacerdote die ik heb, zo meer resumie. Ik vat het allemaal even samen. De man is het priester van het huis. Het mantiene familie junto, cuida y protege. Hij houdt de familie bij elkaar, hij beschermt ze. Het provee panan. Oké. Hij zorgt voor ze. Het un missionero y te guía e obra de gana alma. Het is een missionary en het helpt in het werk om zielen te winnen voor God. Juist, het is de esposa también un maestra para su junang. En de vrouw is een lerares voor haar kinderen. Het reina die elkaar, het zorg para no tin falta de nada, dingen lugar. Zij is de koningin van het huis en ze zorgt dat er niks mist in huis. Het administra e bienang. Finanzas, of tuloke eigenlijk. Ja.
Zij zorgt dat alles in orde loopt wat betreft Yes. financiën. Administratie. En dit visa, het ayuda su esposo de obra misionero también, haciendo su yunang misionero para Cristo. En ze helpt haar man in het werk van missionary. En ze maakt haar kinderen ook missionaries voor Christus. Juist, de PC é obra of é trabalho de mover tá hopi importante para Deus. Daarom is de taak, het werk van een vrouw heel belangrijk voor God. Os dingen cas missioneiro não te worden formar para predicar o último mensagem para Jesus por mim. Want in het huis worden missionaries voorbereid en klaargemaakt om het laatste boodschap van Christus te verkondigen. Juist. So, bang wako, minuto bij lezen hinter Juan capítulo 4. Ik ga niet heel Johannes hoofdstuk 4 lezen. Pero nos turte agora é mover samaritano, ok? Quando tem conversação com Jesus na epos. Maar wij herinneren allemaal de Samaritaanse vrouw die een gesprek had met Jezus bij de waterput. Anto orgo, ela disse Jesus, ok, mita bai, ela lago su porong, anto sali bai, e ora ding caminho tava data, viva. Op een gegeven moment heeft ze tegen Jezus gezegd, oké, ik ga, ze heeft daar water. Ja, ela lagi para caminho in aanang Heeft het epos. daar laten staan. Ja, Depois bij ela de plek bai. waar Jezus was en ze ging terug naar de stad. Wakker mannen vai de die is zeer hinder moe aqui na epos. En kijk wat zuster White zegt over deze vrouw. Vamos mira com valor e com grande e obra de moverta dingen hogar e dingen mundo. Zodat je kan zien hoe belangrijk het werk van de vrouw is in het huis. Wakker hoor, het visa. Het visa ela sali pa publicar e notícia. Ze ging uit om het boodschap te verkondigen. Ela visa bing mira homem com abisami tudo que me hace. Kom, er is een man die mij alles vertelt wat ik heb gedaan. Nota ta e Cristo aqui. Nota e Is Cristo hij niet- aqui. Is hij niet deze Christus? É testemunho, hermano, vai dizer de moe aqui assim, hopi en de kere de Cristo. Door de, É testemunho, getuigenis die moe. door de getuigenis van deze vrouw hebben veel mensen in Christus geloofd. Por meio de sua reportagem, Door middel van haar boodschap, dus haar hopi aí, getuigenis, juist, hopi aí de tende essa aqui para na mes e aquele para na mes palavra. Of voor Hebben- responder die na kere door de sua palavra, dus de Cristo sua palavra Door- mes. ja, door de getuigenis van deze vrouw hebben velen dit dus aangehoord en ze hebben voor zichzelf geloofd wat haar woorden waren, dus over Christus. Ok, dus eu mover aqui assim trabalho grande, gente mover. En deze vrouw, het is een vrouw en ze heeft iets groots gedaan voor de Heer. Ja, es pessoal quizás ayer te tinha alguém de lá pensa, pero que man me passa nada então como ainda mover. Misschien hebben sommige mensen gisteren gedacht, ja, maar als vrouw kan ik dan helemaal niks doen dan. Que man te sinta met een sinta wat je hinter die wanneer dat de baby zit. Dus moet ik dan de hele dag alleen maar zitten kijken naar de kinderen alsof ik alleen maar een babysitter ben? Nee, dat solamente sei. Nee, niet alleen dat. Je zegt dat je prometerbouw is een die más importante zie. Het is wel de eerste taak en de belangrijkste taak. Pero bande je sei se not you Maar daarnaast, als je geen kinderen hebt, of je una bira grande, of de kinderen zijn al groot, abo e bo esposo por join junto dingen over missionero. dan kunnen jij en je man samen een missionary werk gaan doen. Juist, nós também vamos aqui ver de visa. Dat gaan we zo bekijken. De visa tem een boekje Testimony for the Church Volume 3, de visa. E a demonstrar dat een missionario mais efetivo, escuta bom, mais efetivo que os meus discípulos. Então, mira. Dus je moet weer in post, no?
oké, neem je de broeder die qua... Sim, tem hoe mesmo. heet dat? Ja, is het mesmo. Oké, deze vrouw, dus de Samaritaanse vrouw, heeft bewezen dat ze een betere missionary en meer en effectiever te zijn geweest dan eigenlijk de discipelen van Jezus. Você deve ser e discípulo não amira nada na Samaria que te indica que estava um campamento animador. Want de discipelen hebben niks gezien aan Samaria dat het iets aangeeft dat het iets aantrekkelijk is. Juist, dus dan pensamento dat we gewoon fijo in een obra grande passi den futuro. Hun gedachten waren naar iets groots dat ze gaan doen in de toekomst. Juist, nós vamos seguir lendo depois. Pero, dus eu ver que mira lo que discípula não mira. Dus deze vrouw heeft gezien wat de discipelen zelf niet hebben gezien. Entonces se llevó a hacer una obra mucho más grande. Hopi en de la 13 horas de Jesús. En daardoor heeft ze dus een veel grotere werk gedaan en veel meer mensen zijn tot Christus gekomen. Ja, is wakker aqui. Dus, se esta mama su hogar te prome. Punto número 1. Nog een keer? Se esta mama, se é mulher, ta mama, su hogar te ja. prome. Als de vrouw een moeder is, dan is haar huishouden op de eerste plaats. Juist, dus en op skip su cas, bij voor, bij si outra co, lago su lugar, sin worden educar. Dus ze kan niet haar eigen huis verlaten en ander werk gaan doen buiten haar huis en haar eigen huis, zeg maar, verlaten voor wat het is. Ja, dus ze zegt primeiro lugar. Oké. Awo, se é nota mama é por acompanhar sua esposa, dinge obra, of se é uma da grande casa, nem bisa hoy, é por acompanhar sua esposa, dinge obra. Als zij dus geen moeder is of haar kinderen zijn al groot, dan kan ze samen met haar man het werk gaan doen voor God. Ja, é por visita ainda na malo, wake obe, na ministrar necessidade die je pobre nan, wat kan je trabalhar? Kijk hoeveel werken. Ze kan de zieke mensen bezoeken. Ze kan de jeugd kan ze bemoedigen. En zorgen voor de noden van degenen die arm zijn. Obra de colportor, het is gebied, testimony for the church. Colportage. Dus ze kan het colporteurwerk gaan doen. Bible worker. Bijbelwerker. Juist. Wanneer Dorcas também assim, overigens Dorcas assim. Ja, het werk wat Tabitha of Dorcas heeft gedaan, kan ze ook doen. Wanneer Marta azor op Jesus também por. En net zoals Martha voor Jezus zorgde, kan zij dat ook gaan doen. Juist. Maar mire, dus inana nós temos mira o desenho de Deus aqui na o pauaque, maneira ma pinte, mais ou menos aqui na, oké? Dus zo kan je zien, zoals ik het hier heb getekend, het doel van God, dus hoe God het ziet. Juist, kan je een esposo com a cabeça e mover eigenlijk, com a desbouw die je ambos, e mover met de sumiso na je ambor. Je hebt dan de man die het hoofd is, de vrouw die eigenlijk onder hem valt, maar die moet wel naast hem staan. Cristo está medio, Cristo. Oké, Christus centraal. is in het midden, die staat centraal. En toen wordt hij Jonan logicamente. En dan heb je ook de kinderen. Juist, que mij orde que tá mais bonita, wakkeo. Ita bisa. Aqui na de mira, Ellen G. White, View of the Role of Woman in the SDA Church. Oké, atek. Ita bisa. We gaan even uit deze pad lezen. Juist. En toen met de G's que tiki ma bou, pagana tempo. Ita bisa na mesa ta qualificar para ocupar qualquer puesto que não te oferecer. Ze moeten voorbereid zijn om op elke plek of positie die ze aangeboden worden te kunnen dingen scholen, die treinamento, dingen scholen. En toen bisa. Scholen. En dan worden trainen superintendent. Ze kunnen voorbereid worden om superintendent te worden. Maestro aan die school. Sabeschool? Leraressen. Tradução bíblico. Bijbelwerkers. E na mesa preparar para sim a escola de dia para muitos, escola para muitos.
Dus en ze moeten ook voorbereid zijn om scholen voor kinderen te kunnen doen. Juist. Kiko mas, dus het wordt meer een evangelisme dan, weet je? En wat zien we hier? We kunnen ook evangelism doen, dus evangelisme. Juist. En dat is die bisa, akinanang, het bisa, muenang kutas hasie over akita hibe evangelio na kasnan die hende riba kaminda. Moet je laten. E muenang kutas e over aki. De vrouwen die dit werk doen, Ta hiba evangelio na kasnan die hende. Brengt het boodschap naar de huizen van de mensen. Riba kaminda grandi e dinge kayenang. Op de grote wegen. Nang ta lezen explica palavra nang na familie nang. Dus de kasnan. Ze lezen en leggen de woorden uit aan de gezinnen. Orando kunang, dus haciendo oración kunang. Ze bidden met hun. Cuidando enfermo nang. Ze zorgen voor de zieken. Aliviando nang necesidad nang temporal. Ze helpt hun met hun benodigdheden. Dus nós estamos mirando aqui quantidade de trabalho e dama por hasi para Deus. Dus we zien hier verschillende taken of dingen die een vrouw of moeder kan doen voor God. Juist. Que me emoe no porta idle, importa floho, we zo meteen trabalho para hasi também pe moe. Dus de vrouw kan niet lui zijn, want er is genoeg werk te doen, ook voor een vrouw. Ja, is wat de unieke cosa de visa, hermano, wij de visa kinang. Het enige wat zuster White hier zegt. De visa gewoon aan awardo ordena, wanneer aan het ordena jong. Het boven sigilles inter is zitten aan. Ja, ze zijn niet como minister aan, dus como pastor dan, como ouderling. Ingezegend als ministers of als werkers voor als een diaken bijvoorbeeld. Ja, die lees zakken screenshot. Je kan een screenshot nemen en dan verder voor jezelf lezen. Zo, aqui na divisa, ja, je zou me dizer se pide na preto com mais like coel. Ik ga alleen even dat zwarte gedeelte even voorlezen. Nee, maar als je maar traducir in papimento. Sí. E divisa, aunque emanan di ordenación no a queda poner ibaje. Hoewel de handen van inzegening niet op haar is gelegd, está ejecutando obra que tem en línea de ministerio. Is ze een werk aan het uitvoeren die in de weg is van een minister. Juist, dus aqui nada, van een ingezegende. Aqui nada papião die é casado, die é pastor, não? En hier heeft ze het over de vrouwen van een predikant. Ja, escutar met het raam met zo'n dure gunang kasa en toen dan tamen merece eigenlijk die hanja. Pago eigenlijk. Zo te zeggen. Die net zo hard werkt als haar man en eigenlijk ook iets verdient, zeg maar, qua inkomen. Juist. Pero nan por hasi e obra si. Je obra de evangelizar. Maar ze kunnen door evangeliseren toch het werk doen. Ja, isso tem aqui, isso aí da grande voor de boekje aqui makoe, na mi na heel. We gaan een stukje in het geel even lezen. Ja, de bisa, nee, was het niet in pavimento. Cutava de máquina. Oké, sí. Pues la me dale na inglês toch? Dice recién. Sí, de bisa vo, ya no se cue originalmente, ¿no? Ja. De bisa, pero también estaba te hopi klaar. Maar het was ook heel duidelijk. Sim, ela mostra eigenlijk hoe een ministerie aqui. Het is gewezen dat dit werk. Ja, escuta, wordt performed, dus hasi door die MUE. Die door de vrouw wordt uitgevoerd. Het wordt dus in referentie naar nang wordt ordenado como anciano of pastor. Het wordt gedaan zonder referentie dat zij als ingezegende ouderling of predikant is. Juist, pero não por hacer over het evangelismo. Maar ze kunnen het evangelische werk doen. Juist, que men die nada no te stroba dama die hasi over die Cristo.
Dus niks houdt een vrouw tegen om het werk van God te doen. Juist, que men tem trabalho pe ambo, na supuesto, e ambo com supuesto, e é mulher com Dus er is supuesto. er is werk voor een man in zijn positie en er is werk voor een vrouw in haar positie. Tur dos potradem é obra de Deus. Ze kunnen allebei werken voor God. Pastor di com é cosecha da rede pero tradota pouco. Want het oogst is rijp, maar er zijn heel weinig werkers. Então, Deus está dota e damanan tambe ku dongnan pasi su obra. En God geeft gaven ook aan de vrouw om zijn werk te kunnen doen. Ja, is que men not ainda vamos só tahanya dong, hindi mo é tambe. Dus niet alleen de mannen krijgen gaven, maar ook de vrouwen. Juist, numa na nome se mescla posicionam com o outro. Zit tu regos? Het enige is, ze moeten niet de taken gaan mengen. Dat is het enige. Juist, we zetten mesmo coisa como que diesel hinca de auto de gasoline. En não po bai, het a danha. Want het is hetzelfde als dat je diesel in een benzineauto stopt. Dat gaat niet. Ja, zit começa coruntiki, het começa coruntiki, depois se taca bij pega. Vamos se chama mecânico krang bingo. Ja, het kan beginnen met rijden, maar op een gegeven moment dan stopt het met rijden en dan moet je weer iemand roepen om je te helpen. Ja, is wakker de wiese gaan. Laten we kijken wat we hier zien. Oké, nós canando para nós poder chegar na terminação B. We gaan nu richting afronding. Oké, nós agora Miriam, oké, Moisés e Aaron, toch? We weten nog Mirjam, Mozes en Aaron, toch? Oké, Miriam também tem obra especial ora estava a saca de liberação do pueblo de Deus voor Egipto. Mirjam had ook een belangrijke taak bij het uithalen van het volk uit Egypte. Ele estava talentoso e estava eigenlijk donan de hopi forma. Ze had veel talent en gaven in verschillende manieren. Que men Miriam estava a mover com kuta, pero ela tinha habilidade na donan que Deus dote com ele. Mirjam was niet zomaar een vrouw, ze had gaven en talenten die ze van God heeft gekregen. Juist, en de wakker, pero het probleem is dat jaloezie a uma posição de je. Sei te problema. Er was een probleem, want jaloezie nam positie in haar. Mas ele não estava contente com o rol que Deus a dado. Estava aqui mais alto. Want ze was niet tevreden met de rol die God haar gegeven had. Ze wilde meer. Oké, maar we zijn met Steven. Como posai zei? En je kan wel misschien vragen, Steven, maar hoe weet je dat? Até que lá me lessele para bisa te Steven die. Huh? Ik ga het voorlezen, zodat je niet gaat zeggen dat Steven heeft dat gezegd. Welke parte na agora? Aaron e Miriam a ocupar uma posição de gran honor e liderazgo na Israël. Het rode gedeelte, Aaron en Mirjam hebben een belangrijke, een positie met grote eer en leiderschap gekregen in het leiden van Israël. Oké, Aaron, leider, Miriam, leider. Aaron, leider, Mirjam, leider. Oké, pero ambos estaban dotados de don profético también. Dat tinha don profético. Ze hadden allebei de profetische gaven. E todos dos estavam divinamente associados com Moisés de liberação de Hebreeën. En ze waren allebei associados, samen, juist. Divinamente. Ze waren samen met Mozes. Ze werkten samen in ieder geval door middel van Gods leiding in het bevrijden van de Hebreeuwse volk. Juist, correcto. Dus agora, kita passa, que men não solamente sei, estava dotado com de poesia e música, canta, mas bonito também. Ze had ook de gave van poëzie en muziek. Okay, dus, ze kon heel mooi zingen. Oké, dus estava de leider, profetisa. Ze was leider, ze kon
profeteren. Escrever poesia, canta. Ze kon poëzie schrijven, ze kon zingen. Oké, mire? Dus ik meen die guia e afecto dan die pueblo eigenlijk y honor di cielo ela ocupa e di dos lugar después de Moisés y Aarón. Então wat prome? Sino die dos lugar después de Moisés y Aarón. Ze had de positie na Mozes. Dus ze was niet op de eerste plaats, maar op de tweede plaats na Mozes. En Aaron. Juist. En Aaron. Juist. Dus het is een pero ela yung code in su corazón. Maar er begon iets in haar hart op te komen. Também um pouco triste discórdia of rebeldia den cielo. Também go. Hetzelfde als wat oneenigheid bracht in de hemel. Pasto di kong. Sim, di kong. Atavo ting. Atavo por escrever poesia. Atavo por dirigir música. Je kan toch poëzie schrijven? Je kan toch muziek... Bota líder, bota profetizar. Je bent een leider, je kan profeteren. Juist, awo. Hecho aqui, espírito você de seguir su desloyalidad. Su desloyalidad, no solamente dus na su líder, na el líder que Moisés. Ze was niet alleen niet trouw aan haar leider, dus Mozes. Pero eigenlijk su desloyalidad, dus ela deshonrada en otra palabra, tanto Moisés como Dios mesmo. Dus ze was niet alleen ontrouw aan Mozes, ze was ook ontrouw aan God zelf. Juist. Você mesmo quer contento com o que Deus doet, pero envidia aí in seu coração. Want ze moest tevreden zijn met wat God haar heeft gegeven, maar jaloezie aan de plaats daarvan. Então tem mesmo como nós lemos hier, não te vai ler completo, saque screenshot, ou mira te koeie passen com Eva. En zoals we gisteren hebben besproken, ik ga het niet allemaal lezen, maar je mag een screenshot maken. Dit is precies hetzelfde wat met Eva gebeurt. Esta deseja algo que Deus não deu. Te verlangde naar iets wat God haar niet gegeven had. Correcto, correcto. Oh, ja, lami, você então aqui não, lami dispone, não te vai ler se diz para boaque. Então você faz screenshot. Laten zien. Juist. Maak een screenshot. Juist. Aqui não het mira que o hermano vai explicar ora que estava da hive palavra. Is aqui tá Miriam ainda? Não, aqui não tem hermano vai. Ora estava da hive palavra. Oh, hier zegt zuster White wanneer zij het woord bracht. Verkondigde. Ora seu esposo James White estava da inanem presente. Wanneer haar man daar aanwezig was. E não estava da hive palavra. Bracht zij niet het woord. Mas seu esposo estava da hive palavra. Want haar man deed het woord brengen. Ora que é homem de se meinta e de se traimerdia. Als haar man deed het in de ochtend en zij deed het in de middag. Juist. Então ora seu esposo vira malo mês, então ele estava da se. En als haar man ziek was, dan bracht zij het woord. Juist. Então pessoa de com, ele avisava, estava da respeitar o liderazgo, maneira estava da no princípio. Waarom? Omdat zij de leiderschap respecteerde zoals het was in het begin. E moeite sujeito na e hombre, te submitir na e hombre, tegi. De vrouw is onderdanig aan haar man. Ja, is que men die e hogar segundo Bijbel, ela vai também a volg in mijn patroontje. Nog een keer? Offline wie zou zeggen, e forma que Bijbel te doen naar e hogar, e modelo die hogar correcto. Het model wat God heeft gegeven aan het huishouden, aan het gezin. Ja, is assim também, hermano vai também, queda mantener in su vida. Zo heeft zuster White het ook aangehouden in haar leven. Ja, is que men tem picos que gente mulher porase. Dus er zijn heel veel dingen dat de vrouw kan doen. Ja, is colportage, etc. Sin envidiar sun jambo. Colporteur bijvoorbeeld, zonder het werk te benijden van haar man. Ja, is que men si nos pa cuento, nos te mirele ave. En zo kunnen we het zien dat vandaag
Ja, isso é visavo nós por bisa seguramente de seguir bisa hermano vai. In Adventist Home. In Adventist Home zegt zuster White, we kunnen zeker zien Juist. É de bisa co é deberan disitivo de gente mueta mais sagrado, mais santo que es un de homem. dat de werken van een vrouw heiliger is dan de werk van de man. Juist, maar we demonstreren com mijn pijl, mijn mouse aqui na aqui. Hoe zie je Zoals ik het daar laat zien met de pijl. Que mijn dama sentimos sumamente privilegiado in noite. Dus vrouwen hier aanwezig, wees bevoorrecht vanavond. Dus op Dios wordt een speciaal genoeg in Goiás gune. Want voor God ben je zonder twijfel ontzettend belangrijk. En toen wordt er bij een instrumento principal de man de Dios. Basta voor de position correcto. En je kan een machtige instrument zijn in de handen van God, zolang je in de juiste positie blijft. Oké. Bankana je besake wo na pa rondaf. Bankana je ben een rondaf. Laten we naar het afronding gaan brengen. Wakker over zo'n papi die restaurar, reformeren, toch? We hebben het over herstel en herleving gehad, toch? Het is juist. Het is een ding forma een relatie met Christus. Wakker hoor. In het vormen van een relatie met Christus. E hombre renovada si solamente un regreso na su relación designa con Dios. Het voor E hombre renovado dus. Het vervormt dus vernieuwde man. Ja, is correct. Ja, zie, het vernieuwde man doet alleen een terugkeer naar zijn relatie zoals God dat heeft voorbestemd. Juist, su promete berta cu su yunan y su pariente nan más cerca, mire? Zijn eerste taak is om, de beer. Ja, taak. Zijn eerste taak is naar zijn kinderen en naar zijn ouders die dichtbij zijn. Juist, revisa, nada por excusar e de neglijar el círculo interno. Hij heeft geen excuus om het huiselijke cirkel te negeren. Juist. Pa un círculo más grande que ta pading. Om een grotere cirkel die van binnen is. Juist. Dus we visa bij dus we zitten testigo naar Jeruzalem. Prome? Daarom moeten we eerst getuigenissen zijn eerst in Jeruzalem. Home, is het kaas? Hoe visa? In andere palabra? Dat is thuis, met andere woorden. Judea, un tiki más afo. In Judea, iets meer naar buiten. Samaria, tiki más afo. Nog meer naar buiten. Y tiene parte nang más alejada del mundo. En tot alle uiterste delen van de wereld. Juist, nog verder. Juist, dus het komt dingen inner cirkel, is een pading. Dus het begint met de binnenste cirkel. En er zijn dingen die wisio, wakke wo mi romanos man, dingen die wisio. In de dag van oordeel. Het wisio final. Het eindvoordeel. Tatanang imamanang, tatanang imamanang. Vaders en moeders. Lo wordo puntra, laat me poner op screen, sorry. Lo wordo puntra kiko nang ahasi. Zij zullen gevraagd worden wat ze hebben gedaan. Y avisa para segurar salvación de alma nang ku assumir responsabilidad. Of kunang assumir responsabilidad. Ja, dus dat zij verantwoordelijk moeten staan voor de zielen die hun toevertrouwd zijn. Patrice mundo. Patrice na mundo. Dus na Yunang, de otra palabra. Ja, dus hun kinderen die ze tot wereld hebben gebracht. Ante pregunta de weer nanga neglisha nang lamchi. En het vraag is dan, hebben ze het lam genegeerd? Lagando nang den cuido di strangero nang. Door ze achter te laten in de handen van vreemdelingen. Un bom hasi pa outro nang lo no cancela e deve cuetingo Dios. Een goede daad voor anderen
doet niet het werk wat zij hadden moeten doen voor God. Pa cuida su yunang. Mire? Om voor zijn kinderen te zorgen. Paso di kong e bienestar spiritual de su familia ta prome. Want het welzijn van zijn kinderen en zijn gezin is op de eerste plaats. Juist, dus we op bula bij Judea, siendo Dus ku je kan niet naar Jeruzalem te wardabu. Als Jeruzalem op jou aan het wachten is. We op bula bij Samaria, siendo ku Judea y Jeruzalem te prome. Je kan niet gaan naar Samaria terwijl Judea en Jeruzalem eerst zijn. No se mira ku Dios ese te pregunta ku lobo tal denje dingen die je duwis final. In het dag des oordeels zal je zien dat dit de vraag is die jou gesteld zal worden. Você deve cada vez que você assumir e dever mais cerca divo. Dus Escute elke bom. keer als je de taak die het dichtst bij jou is, Dios lo bendicionava e escute a oração. Até aqui. als je dat aanneemt, dan zal God jou zegenen en jouw gebeden verhoren. Ja, we zijn op punt die con Dios no te contestar mi oração. Want soms vragen we ons af, waarom beantwoordt God mijn gebeden niet? Pensei e mensagem de Elias de bolwe bisa, pone bocas na orde, pone nos cas na En orde. daarom komen we weer terug op wat Elia zegt, zet je huis op orde. Wat hoop je bem nossa pensa o matrimônio é joke. É verdade? Vaak denken wij dat het huwelijk een grap is. Senta funcionar, tá baila aqui dentro com outro, se sei tampouco não funciona, bole quebra, bole dentro com outro. Als deze niet werkt, dan gaan we uit elkaar, dan ga ik naar een andere. En als dat weer niet werkt, dan ga ik die ook weer verlaten, dan ga ik weer over naar een andere. You aqui, you allá. Kind hier, kind daar. You te quer assim mama, you te quer assim tata. Kind heeft geen moeder of kind heeft geen vader. Dios moet nos responsável para tudo reconai. God stelt ons verantwoordelijk voor dit allemaal. Você vai querer ver se tem hopi ene que dá se trabalho missionário na onda. Pafo. Er zijn heel veel mensen die het missionary werk buiten doen. Juist. Pero ito bisa menos que na mes casta que de sin esfuerzo y ta baiden ruïna pa negligencia. Terwijl hun eigen huis zonder opoffering is. En die gaat dan verloren door dat het genegeerd wordt. Oké, we moeten zakken screenshots die lezen sobra. Ito bulele. Je kan dat maken en verder lezen. We gaan verder. Juist, we zullen ito bisa alma salvada in mo proprio círculo ng familiar. Een ziel die gered is in je eigen familiecirkel. Juist, of de mo proprio barrio. Of in je eigen wijk. Pa bo paciência e para trabalho minucioso lo trece tanto honor na em nome de Cristo. Voor je geduld en het minucioso. Chiqui? Klein, sí, klein, sí. Oké, voor je geduld en het kleine werk die je doet zal veel meer eer brengen. Juist. Y lo vira assina intensamente. Oh. Ja? Den su corona manera si elo hanya e alma e na China of na India. Mag je dat? Ja. Ja, Het zal zoveel meer eer brengen aan de naam van Christus. En het zal zo intens schijnen dat zijn kroon. si elo hanya e alma e na China of na India. Sí. Juist, dus de andere palavra Dus het komt in andere woorden, als het werk wat wij doen als missionaries zal zo klein en zo geduldig, zal de naam van Christus zo erg groot maken dat de kroon, sorry. Juist, Excuse me, mijn telefoon erbij ba. Pero oké. Dat het zo intens zal schijnen, zoals het, dat het zelfs in China of India iemand gered is zal zijn. Juist, correcto. Maar weer dus het een menko, que men die, we zullen ons bula bij China, wij buscan alma lugar,
E sunden case que te bayendo perdi e messe worden educar maneira Maria a educar Jesus. Ja, dus wij kunnen zien dat ook al als je iemand wil gaan zoeken in India of China, als je iemand kan redden die in je eigen huiscirkel is, die is net zo waardevol voor Christus. Juist. E para nós esse último cita, é de visa sinegi mama nan, dama nan. É de En visa, het laatste tip wat we gaan lezen voor de dames, é de visa entrenando e moldeando mente di nanyunan correctamente. door het trainen en het vormen van de gedachten van de kinderen op de juiste manier. Escute bom dama nan, escute bom. Goed luisteren, E dames. mama te worden confiar em missão mais grande que a chega de ser do nano mortal. Mirungo grande. Ja? Luister naar hoe groot dit is. De moeder wordt toevertrouwd met de grootste missie dat ooit is gegeven aan stervende, dus aan de mensheid. Juist. Nós mira com grande que está o noite dama nan. Je ziet hoe groot dit is, dames. Que men bosso tem obra of missão de mais grande que worden confiar no ser humano. De mate Dus moeite jullie hebben de grootste missie die toevertrouwd is aan de mensheid. que me ave noite bo no por sentivo inferior. Dus vanavond kan je je niet onderdanig voelen. Bo no por sentivo body e pia nan di bo esposo. Je kan je niet voelen als zijnde onder de voeten van jouw man. Ni tampoco riba su cabeça, tampoco. Maar ook niet boven zijn hoofd. Sino den su banda para um ajudador que ta pasco ne. Maar aan zijn zijde als een helper die bij hem past. Como solteiro of como esposa, botin obra dingen e trabalho de Deus. Als vrijgezel of als vrouw, je hebt een belangrijke plaats in het werk van God. E nós será com Mateus 6:3. Wake. En we eindigen met Matthäus 6:13. Wa com Jesus ta halsa e rende moe. Wake tal se. Kijk hoe Jezus de vrouw eert. E deve ser de verdade me ta bisa boso. Criador ta pa Jesus ta criador. Jezus is de schepper, hij spreekt. E deve ser único evangelho aqui guardo predicar dingen ter mundo. Sucha bom. Lo que ku emue aqui ahasi. Tambe lo guardo contar na su recuerdo. Que bonito, hein? Que Jesus não... Heel mooi. Juist. Que Jesus não te lubida e obra de mais chiqui que moeta assim, quizás te den su casa ja. God vergeet niet het kleinste werk dat deze vrouw doet in haar eigen huis. Juist. Quizás se te eu eita e único coisa que vai criar, educar, guia de caminho. Als je kind de enige is die je hebt op kunnen voeden, Si bota mama, als je moeder bent, te e obra de mais grande que timba assim, nana. het is het grootste werk die je hebt gedaan. Of, se te evangelho wat de maneira moe Samaritana of outro não, Of als je als de Samaritaanse vrouw het evangelie hebt gebracht, um trabalho grande wat assim para Deus também. het is een groot werk dat je voor God hebt gedaan. Você é noite e pergunta tá na damas na noite. En daarom is de vraag aan de dames vanavond. Ok. Você disposto para trabalhar dingen obra de Senhor a noite? Ben je bereid om in het werk van God te werken vanavond? Se você não entregar a vida ainda na Cristo Jesus por meio de bautismo. Als je je leven nog niet hebt overgegeven aan Jezus door middel van de doop. Dia 30 de maart worden. Aanstaande 30 maart. Wanneer we mirar op pantalla, nós lo vai ter bautismo special ribe dia de 30. Zoals je ziet op het scherm hebben wij een doopdienst. Een speciale dag waar we een doopdienst zullen houden. E se tem gente que start na relação com Cristo. En als er vrouwen zijn die hun relatie met God willen starten. De forma público. Op een publieke manier.
e dia evo por hasi laten we por entregar bobile voor mij die bautismo. Op deze dag kan je je leven geven door middel van gedoopt te worden. En numero telefoon aan de botei nam, por llama, por app, por visa mi tambe que entregar mi vida. We hebben hier de telefoonnummers hieronder gezet, zodat je kan bellen of appen om door te geven of je je wilt laten dopen. Juist, para sombra maleza ave ku e obra que mo we que assim lo word contar door de Jesus, tur caminho como testemunho. Want ik heb gelezen dat het werk van de vrouw overal geteld zal worden als een getuigenis voor Christus. E mi tambe querta e mo we ebo de bisa wenoch. En als je zegt, ik wil ook die vrouw zijn vanavond. Mi querer essa pava wenoch. Dan wil ik voor jou bidden vanavond. So Jesus quer usá-lo para coisas grande ave. Want Jezus wil jou voor grote dingen gebruiken. Se te rende que den a wenoch, lago não sabia de chat. Als er iemand is vanavond, laat ons weten via de chat. E assim nós lo vai te preparar para o grande dia aqui. Zodat we ons kunnen voorbereiden voor deze grote dag. Nós te vai reza a wenoch. We gaan vanavond bidden. Juist. Nós te vai met a pulva que chat, nem para que bom, pero nós te vai den palavra de oração no momento aqui. We gaan even bidden op dit moment. Assim Deus por ceia decisionan. Zodat God deze beslissingen kan zegelen. Juist, diegenen dan kan tomar een decissie, maar dan een back atrás voor de decissie. Voor degenen die hun besluit hebben genomen, dat ze niet afzien van hun besluit. Laten we bidden. Tarde de amor, a noite, Senhor, bo palavra estava te duidelijk. Lieve Vader in de hemel, vanavond was uw woord duidelijk. Assim é duidelijk, Senhor, que base chamada na mama nang of mulher nang solteiro. Base een chamada zo duidelijk dat u vrouwen, moeders, alleenstaande, vrijgezellen, vrouwen hebt geroepen. We moeten dan, Senhor, que não te pastora, que anciana, patrapavo. U heeft ze laten zien dat ze niet een predikant moeten zijn of een ouderling moeten zijn om voor u te werken. Die bico é obra te começar voor die den cas. Omdat het werk in hun huis begint en daarna naar buiten toe. We moeten, Senhor, que zit een dame solteira e tem obra passivo. Je hebt de vrouw laten zien die vrijgezel is dat er een werk is daarbuiten om te doen. Of se é junta grande, esposo e esposa portem man junto e hace obra missioneiro. Of als de kinderen al volwassen zijn, dat ze als man en vrouw samen uw werk kunnen doen. We sombra é obra aqui para preparar gente para e pronto venida de Jesus. Want dit werk is om mensen voor te bereiden op de terugkomst van Jezus. Você base é dois nang bira uno. Daarom heeft u van 2 1 gemaakt. Mesmo que abo e tata da tra te ainda. Net zoals u en de vader werkt tot de dag van vandaag. Esposo e esposa meste tra que tu vai para reino de cielo. Moeten man en vrouw ook samenwerken voor het hemelse koninkrijk. Te pensei a noite, Senhor, nos está apresentando toda persona aqui. Daarom brengen wij al deze personen naar voren bij u vanavond. Passina e Senhor Deus Tata, seja een pacto, een decisão para dia 30. Dat u hun keuze, hun besluit mag verzegelen voor de 30ste. Nós te pedimos toda essa que a noite em nome de Moju estima Cristo Jesus. Amen. Dit vragen wij allemaal in de naam van uw liefdevolle Zoon Jezus Christus. Amen. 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 Yes. Amen, amen. Dank je, irmã Steve, por een tremendo parte de noche. Dank u wel, broeder Steven. Het was voor deze programma van vanavond, presentatie. Dank je, irmã Eliane, também por a tradução. Estava tremendo.
Dank u, zuster Eliane, die heeft vertaald. Het was goed. Prijs de Heer. Agora que nós também canta, nós cantiga de tema cantar para uma Biola. En nu gaan we luisteren naar onze themalied door zuster Biola. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this earth, for I'm a part of the family of God. You will notice we see brothers and sisters round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we'll all share the tears and rejoice in His victory in this family so dear. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join Jesus as we travel this soul, for I'm a part of the family of God. From the door of an orphanage to the house of the King, no longer an outcast, a new song I sing. From ransom to riches, from the weak to the strong. I'm not worthy to be here, but praise God I belong. I'm so glad I'm part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join Him with Jesus as we travel this soul, for I'm a part of the family of God. I'm a part of the family of God, for I'm a part of the family of God. Amém, amém. Amen, amen. Dank u, irmã Biola, por tremendo canto para a senhora Benoche. Amen. Nós também dentro de parte de pergunta. Minha turma nota que pergunta só aguardo assim. De parte de pergunta Benoche. A pergunta dat escrevi na holandês. Het visa vrouwen die een beroep hebben geleerd, dat was dan voor niks. Want eigenlijk mogen we dat dan niet uitoefenen, toch? Eliane? Sí, sorry. Digo vertalen na papel de oro, Yes. Dus hele moe dan ko assim para ofício na ngati tá aqui por nada, porque eigenlijk na não tem mais que trabalho trabalho, toch? Irmã Steven? Sí. Ok, laat me poner así, a mí te viste de por nada, si no. De por nada. Laat ik het zo stellen, ik denk niet dat het voor niks is geweest. Juist, juist. Somos sowieso, carabom.
nós temos que diferenciar e kosten voor je outro, maar je expliqueert het kan een paar weer. We moeten een verschil of een scheiding zetten tussen de dingen. Juist, op zo'n manier ze bezig zijn we doen. Mama soltero, por ejemplo. Dus als je bijvoorbeeld een alleenstaande moeder bent, We denken tra toch? moet je werken toch? Om je inkomen te verdienen. Oké, dus dan bezig ze boeken sa bij la gabo of algo por estilo, we denken tra. Dus bijvoorbeeld als je man jou verlaten heeft, dan moet je werken. Of, si bonta casar mee, soltero, we daar gewoon, continueren, we denken tra. We denken pakken we kamer, we school. Of als je alleenstaand bent, dan, of vrijgezel, dan moet je werken. Je moet je school betalen, je moet je huis betalen. Juist, men die idee caso e nota por nada que we tem não sei um school, um diploma of algo, het is bom. Het is goed. Daarom is het goed dat je een diploma hebt om iets te hebben zodat je je inkomen in mee kan verdienen. Juist, we tem algo no, we tem um school, we tem sabedoria, we crescer, no, bom que chiquito. Je bent gegroeid, je hebt een studie gevolgd, je hebt meer kennis verkregen. Dus... Juist. Pero, logicamente, het costa cambio ahora. Het costa cambia. Maar logischerwijs verandert er iets. Wacht, want de tra you moet trainen para we bij crash. Je gaat niet een kind baren om het naar de crash te brengen. Nou, we gaan sali, we te leggen zeggen bisinha of zeggen kinko taas. Nu moet je gaan werken, dus je laat je kind bij de buren. Of we gaan sali, que men wat bij leggen you pa loco. Nou, we tinko cuida pe, we zeggen bij hier, je zo confiabel que you. Je hebt een kind gekregen. God heeft jou een kind toevertrouwd, dus je kan het niet zomaar ergens achterlaten. Juist, en tot dan ding wordt cuida voor jou, wordt educa voor jou. Terwijl je dus voor je kind zorgt en je kind opvoedt. Logicamente, boca sata seguir trapa tres entrada in casa. Neatje. Dan is het logisch dat je man dan blijft werken, zodat er geld binnen blijft stromen. Dus die kon, boca sa en om pa doen e je pecho, te mama doen e pecho toch? Te mama waru trape sei. Want de man kan een kind niet voeden, toch? Een vrouw doet dat. Oh ja, wat is aan mij per kom bableki leche. En je kan wel zeggen van ja, je kan een blik melk geven, of wel kopen om te geven, maar... Ja, dat leche zo, jongens ze waren educata aan me. Pachelo. Ja. Juist. Een kind krijgt niet alleen borstvoeding, maar die moet ook opgevoed worden. Juist, dus de andere palabra, het model que Dios se pone en hogar, ele forma hogar. Dus met andere woorden, het model dat God heeft samengesteld van het huis. Te forma, não tem outra forma de funcionar meneer die Dios. Dat is de juiste vorm. Er is geen andere vorm die functioneert zoals God dat heeft gemaakt. Misera. En om af te sluiten. Het is in Salmo, het is Salmo 73, 77, 3. Sorry. In Psalm 73? 77, 13. Oh, 77 vers 13. Juist. Boca minda, enkelvoud. Jouw weg, enkelvoud. Dat ding is santuario. Dat zijn onze estudiando. Is in het heiligdom. Que men mi caminda. Sí. Mi caminda me se guardo renunciar. Dus mijn weg moet aan de kant gezet worden. Juist. Para impor aceta es solo camino que de Cristo, no tem outro. Zodat ik de enige weg van Christus kan aannemen. Que atravesse su santuario. En dat is door zijn heiligdom. Juist. Que me pase outro. Me diga lo que Dios dice si me que tem éxito. That's it. Dus ik kan niet anders doen. Ik moet doen wat God heeft gezegd dat ik moet doen en that's it. Ja. Oké, Veron. Pergunta da Bimbek, da bisa, si je tata bij la mama agora. Juist. Als de vader dan de moeder verlaat. Juist, ze zei maar conteste hoor dan met een contest. Ja. Die hebben we ook al beantwoord. Ok, me tem uma pergunta. Ah, vamos ver.
Sí. Yep. Se divide. Ok. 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 Mito maior, mito adventista de 7 dias anto. Ik ben een ouder Ja. en ik ben 7-daagse Adventist. Mito eu ku tem dificuldade ku no que vai igreja, para sombra Ik tá heb uma een- bala. Ja. Ik heb ja. een kind en die heeft moeilijkheden met naar de kerk gaan, want hij ungabala in voetbal. Juist. Hij Toch? speelt voetbal. Sim. Klopt dat? Juist. Het mira wat kan je voor? Nós não mirava, nós não escutava. Sim, me tem ver. Ok. Oké. Sim, antombra. De caso aqui, que comitinho assim como adventista 7 dias. Stop de bij misa já sabra e bij wak e uma bala riba já sabra. Wat moet ik dan doen als 7-daags Adventist? Moet ik stoppen met naar de kerk gaan op Sabbat? Om mijn kind te steunen door zijn voetbalwedstrijden te gaan bekijken op Sabbat? Não. Mas tu me amplo, não. Mas tu me amplo em todo sentido. Nee, wij zijn voorbeeld in alle opzichten. Juist. Gewoon agora bom, dem é caso, por exemplo, vamos dizer assim, dem o caso. Wat in jouw geval? Juist. Juist. Vou mesmo tem que crescer, tem que parte aí. In jouw geval had jij zelf moeten groeien in die situatie. Juist. Então sowieso, sendo que o mesmo tem crescer para agora vou pensar, ok, vou que para é bij igreja ou waar we erbij. Je had zodanig moeten groeien en zodat je hem kan helpen of vertellen, denk ik, voor Juist. Steven Kemen. Sim, Dat hij naar de kerk moet gaan zoals jij naar de kerk gaat. Dus mesmo com Deus tu uma tempo para cubo, para ir babo caminho botar. Dus net zoals Jezus tijd heeft genomen om jou te leiden waar je nu bent. Quando estava da 1, 2, 3. Dat niet 1, 2, 3 was. Assim na tambe, Paco e eu. Quando está 1, 2, 3. Zo ook met het kind. Het gaat niet 1, 2, 3. Ja, dus de paciência que Deus tem cubo. Dus de geduld die God met jou heeft. Para poder crescer por seu caminho. Om jou te kunnen brengen op zijn pad. De mesma paciência, om esse tem com ele, para poder crescer e caminho. Hetzelfde geduld moet je ook hebben om hem op de juiste pad te brengen. Agora, want Deus não te obrigado para vir. Want denk eraan, God Sim, não te dwing. God dwingt jou niet, ja, dankjewel. Correto, pero para amor te chamava, para amor, nada outro. Maar hij roept jou uit, of in liefde, niks anders. Tem mesmo forma que tem que alcançar muito também para o reino de Cielo. Não tem 2, 3. Paciência. En op dezelfde manier kan je ook jouw kind leiden naar het hemels koninkrijk. Oké, dus in closing. Het vergt geduld. Juist, dus cerrando, abo mestre que un voorbeeld pe y mantener de oración de Espíritu de Dios por así su obra. En als moeder moet je hem dus paciëntie, hè? Paciëntie. Oh ja, je moet geduld hebben met hem als moeder. Juist. En blijf bidden voor hem. Juist. Dat de Heilige Geest zijn werk kan doen in hem. Juist. En de otro, bueno, forse. Ja, je kan hem niet dwingen. Oké, ora mi tengo já sabe que tengo bala. Me tengo baiwa que una bala. No, no, mi pregunta dus, no escucha e parte. Dus op zaterdag moet ik dan naar zijn voetbalwedstrijd gaan kijken of moet ik naar de kerk gaan? Want ik had geen antwoord gekregen en Steven zegt. Oké, sim. Nou, dus maar wie zo, ja, lo que me contestato, we moeten een voorbeeld per. Dus we bij jonge bal também ko. Een voorbeeld. Ik kan zo bij waken. Wat de apolie ding je. En wat ik heb geantwoord was, je moet een voorbeeld zijn voor hem. Dus als je naar zijn wedstrijden gaat kijken op Sabbat,
dan ben je hem aan het steunen in zijn voetbalwedstrijden in plaats van God te aanbidden op Sabbat. Ok, mi pergunta bem, con Dios lo mira esa aqui para sombra. Mi tem un discurso, un discussão anto entre que mi nota support mi you, de lo que eta gusta, pero si mi ta vai caso Senhor já sabe. Dat is met de punten pergunta que we nog. Juist, eigenlijk, hij pone assim que vou por allá. ¿Vos vertalen pregunta? Sí, sí. Ja. De vraag was dus, hoe ziet God dit? Want ik heb nu een discussie over het feit dat ik mijn kind niet steun in wat hij leuk vindt om te doen, maar wel ga ik op Sabbat naar de kerk. Juist. Is esta la pregunta, toch? Sí, correcto. Yes. Sí. Nou, mira como de parte aí. Ik begrijp dat. Ik begrijp de vraag. Juist. Wat Dios lo donava caminho para toch bobo suporte, sim suporte riba Sabbat. Het is caminho, met abre caminho. God zal jou een manier geven om hem te steunen, zonder hem te steunen in zijn voetbalwedstrijd wat op Sabbat valt. Juist, dus voorbeeld. Met een voorbeeld. Ik ga even een voorbeeld zeggen. Juist, laat ons la pinta algo bonito in blaadje. Laten we zeggen, hij heeft iets mooi getekend. Juist, en toen we mostreren dingen se quanto we appreciëren, que coque la pinta, con bonito we elogieer, dus la pinta algo, toch? Dus daarin kan je hem laten zien hoe mooi je het vindt, hoe je het op prijs stelt wat hij heeft getekend, want hij heeft iets mooi getekend, toch? Juist, mama de trots op je, zie dus ja. Dus je zegt, mama is trots op je, ga zo door. Of voor de presta naar school. Of als hij het goed doet op school, mama is trots op je. Dus het is meer dat mama nota, que mijn mama nota mal mama. Dus hij kan zien dat mama niet een slechte moeder is. Het is die mami, het is trots op mij. Ze houdt van mij, ze is trots op mij. Pero simplemente eu vejo bala si mama não te support me dentro. Maar alleen dat hij voetbal speelt op de Sabbat, dat kan mama niet van hem steunen. Ja, dus het is een koos para cooperar comparar com ele. Dus dan kan hij het ergens mee vergelijken. Ja, dus maluta, que não tem support de nada. En het slechte is dat hij in niks bemoediging krijgt. En dat is niet goed. Juist. Dus ze zeggen de pide Dios, er bijna een plekje para podrenta. Ja. En dat moet je aan God vragen om jou een opening te geven waar je binnen kan gaan en met hem kan praten. Ja. Única coisa me suporta die hibewega sidensiman. Pero waar ik hem wel in steun is dat ik hem breng naar de trainingen door de week. Ja. E me assim te expliquei que sábado de Senhor e me mostrei também em Isaías que te bisa que no trabalho de sábado e assim nos meus coisas na que me tu ne palavra de Deus sim. Anto maneira estive na bisa que paciência dia santo não que Deus estava tendo comigo me tem com né. Para dia que também anto me te bisa também cada dia de minha oração para dia eu desejo que me tenha Deus se cumprir com ele. Me saco Deus aí eu olvidar eu. Me te dou na samenvatting. Ok, que Deus também faz algo. Pero de um dado momento me te senti atacar back. Lo que me apunta que me nota suporte me ajuda em lo que eta gusta. Dat betekent maar tres parte que a ver. Juist. Compreendido. Even een korte samenvatting van Sister Etty. Ze heeft wel haar kind, ze heeft wel met hem zitten praten. Ze heeft hem uitgelegd dat de Sabbat de dag van de Heere is. En ze heeft de tekst uit Jesaja gebruikt om hem te laten zien dat de Sabbat van God moet niet vertrapt worden. We moeten doen wat God wil. En ik heb hem ook gezegd dat
dat ik voor hem zal bidden. En ik bid tot God dat hij dan, dat de Heilige Geest op zijn hart mag werken, zodat hij ook mag inzien dat de Sabbat de dag van de Heer is. Dus dat is een samenvatting van wat zuster heeft verteld. Ja, dankjewel. Oké, dank je. Contesto, Steven, en dan Luca. Dankjewel, broeder Steven, voor het antwoord. Het is op zijn plek. Te agradeci Dios contesta. Pregunta contesta. Ik dank God voor het beantwoorden van de vraag. Oké. Meneer de Hebrews om aan te leren. Ik zie iemand handen opgestoken. Siempre, personalmente que era visa como estar en esa bata y un importante cambio. Vamos a ir a iglesia. Entonces, esta oração de Deus é o único que vai ajudar o discípulo. Amen. Amen. Dank je party. Reminder. No atende mais o banqueiro, mas avisa, pero. Ela avisa que Deus é sábado, Senhor, está muito importante. De Sabbat van God is heel belangrijk. Dat Deus zo por ajudar nos tem parte. En dat alleen God ons kan helpen in dat gedeelte. Ja. Mi temere con noti más pregunta e ora è nostra serie parte e danke Steven, danke irmã Eliane un vez más. Para boa tradução, Deus se mencionava grandemente Steven também. Nós também seguimos parte de oração, onde com a irmã Sandra e a irmã Carla. Irmã Sandra tem, irmã Carla. Tem. Me dei. Carla tem, ok. Me tem. Sandra também, ok. Nós também recebemos parte que Steven recebe hoje para Ene Moena, para a casa. E para o Espírito Santo e para o programa e para ele também que está tem o programa. Com o irmã Sandra com Carla, está com bastante partida em dois. Amém. Não. Ok. Então nós está referente. Primeiro da será quando nós vai em oração. Boa irmã. Nos Teresa. Amantíssimo Tata, que está governado em altura na de cielo, santificar e glorificar agora e para sempre, Senhor. Tata de amor, na primeiro lugar, nós que pedimos por um ano, Senhor, se nos por a falha. O bom com nos próximos de pensamento, Senhor, de palavra ou ação, Tata. Limpia-nos, lava-nos, Senhor, com o sangue precioso, assim como nos oração por ir acerca boa por contestar, Tata de amor. Senhor, nós está agradecido também para a boa palavra que ouro 13 à noite, Senhor, de qual está mostrar nós como gente moe, bata nosso rol em casa, Tata, bata rol importante, Senhor, para assim, Senhor, nos por guia, nos unan demo caminho, Tata, nos por preparar para o cielo, nos por hasidinar, Senhor, missioneiro, para a obra, Tata, que não também por exemplo, e assim também por 13 outro Senhor na bopia, Tata. Nós que pedimos nos é sabedoria, Senhor de cielo, dota-nos, Senhor, com o Espírito Santo, assim Tata Santo, que nos por guia-nos de uma maneira a botar de ser, Senhor. Com tudo que nos hace com nós, tá botes Senhor, que tá guia-nos, Senhor, e não nos mes, Tata. Assim na maneira que adota Maria, o Espírito, Senhor, é por aqui, o Cristo Jesus, nós queremos rogar para tu mama, não, Senhor, a noite, para o produto, no Senhor, com o Espírito, e assim, Senhor, que nos porta Espírito correto, Tata. Nós que pedimos queda com cada de nós, Senhor, bendicionar-nos grandemente, e nós que pedimos, nos queda perseverar, Senhor, em oração, para nos unir com nota de caminho, por bem de caminho, Senhor. E assim, Tata Santo, que nos porta contento, tranquilo, para nós sabe que nós está fazendo um bom trabalho, Senhor, de guia na caminho. Queda conosco, Tata Santo, nós está pedindo agradecer. Não passou de nada bom de nós, pero per mérito não de boiuco da Cristo Jesus. Amém. Amém.
Nos tata que está na cielo, tata de amor, danke, Senhor, para escuchar na boa palavra na noite. Senhor, nós está contento de atender a palavra, atendendo a palavra, Senhor, com esta educar e esta indústria, instruir nós. Senhor, para assim nós por mira, nos condicionam. Condicionam como gente morena, Senhor, que tem rol importante, Senhor, de emissão. Senhor, nós te pedimos também, Senhor, a noite nós que dedicamos mês na vosso santuário e jogar caminho nos porta unir o Senhor. Caminha a bota é centro de hogar, transformando de maneira que a o Senhor quer para nós estar assim nós por servir completos, Senhor, segundo a boa vontade. Nós está Ángela para estar unir como uma família, Senhor. Senhor, dá-nos tur agora tá de mês acordo, une-nos dentro do amor, para assim nós tem gozo de bom Senhor. Gente moena tem rol importante. Nós temos família, esposa, esposo. Senhor, não. Esse não está preparado também para casa. Esse não está preparado para bautizar, Senhor. Senhor, não importa qual meta, qual atividade, pero basta abo tá na cabeça. Boa palavra talvez é um que está viva de proteção de Altíssimo lo permanecer. De sombra de todo poderoso. Senhor, obedência é algo importante. Senhor, lo libra es nan que está fiel, refúgio para tu que está estimado, Senhor. Danke, Senhor, para todo lo que votas y lo que votas y lo que votas haciendo, Senhor. Maneira e campanha aqui está continuar, Senhor, nós está pedindo, Senhor, a cada pessoa, cada que está dirigindo a mês, para trazer parte aqui, Senhor, bendicionando ricamente, Senhor. Para assim, Senhor, por hora que esse que está visitando, eu tenho que entregar na mês, eu tenho que tomar medida, assim não pode estar mais cerca, e não pode acessar aqui, Senhor, sem nenhum algo que está trabalhando, pero body condicionam precioso que a está tunando, Senhor. Senhor, nós está confiando em você, Senhor, o hablo assim para cada de nós, Senhor. Não importa a condição, pero basta nós ter nos focus, obediência e a mira coração sincero, Senhor. Nós está rogue pide muito por onde nos picana, Senhor. Em nome de bom Deus Jesus. Amém e amém. Amém. Amém, amém. Danke, irmã Sandra, irmã Cara, por poderoso, tremendo oração. Amém. Romana, danke e hope, danke por vossa paciência e danke por você para participar junto conosco a noite do programa de matrimônio. Que Deus abençoe você cada e dá a paixão e bendição para nós que está cerimônia, que está luta cada dia de novo na pia de Jesus, pedindo-nos força e dá a paixão do Espírito Santo para guiar-nos e dar-nos sabedoria para seguir com o nosso lugar. Romana, nós topa você amanhã, que mesmo zelo, que mesmo ânimo, 7 horas da noite, arriba é Zoom aqui. Romana, Deus bendiga você. Amém. Feliz noite. Feliz noite. Bye bye. Danke. Feliz noite. Amém. Feliz noite, bendição. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração.
E também é promessa sábado lo vai ter vigília. E mês horas atrás, nós deal com vários temas na rondo de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pensar que não está casado, ou pensar que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema na lo toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para portei inter el 1 de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por tomar informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar o luna aqui completo para botar com a igreja refúgio. Bini 1, Bini 2.